e-bike magazine. Vandaag testen we de allereerste titanium longtail fiets van Velobike. Een elektrische longtail fiets die heel krachtig is, heel licht en compact, als ook een Bosch motor. Het gaat over hoge kwaliteit, maar ook uiteraard een hoge aankoopprijs. Velobike is een Duits merk dat begon met een vouwfiets. Het allereerste model was hun heel innovatieve vouwfiets die vooral compact was, maar ook zeer licht. Ze hadden innovatieve vouwmechanismes en nog opvallender is, ze hadden een vouwfiets van titanium gemaakt, ontzettend licht, krachtig en fietst ook zeer goed. Dat titaniumkader dat we hier ook terugvinden, heeft heel wat voordelen. Uiteraard, het grootste nadeel, de kostprijs. En laten we dan ook meteen kijken naar het design. Je merkt, deze fiets is compact voor een longtail fiets, maar heeft toch een zeer lang bagagerek geschikt voor 2 kinderen en wat extra cargo. Dit kader maakt de fiets ook zeer licht. Met 27 kilo is het waarschijnlijk de lichtste longtail van het moment, of toch in deze kwaliteitsklasse. Volgens Velo moet deze fiets ook geschikt zijn voor stadsgebruik en dat is hij zeker. Licht, compact en wendbaar, rijdt ook heel goed en heel krachtig. Maar 27 kilo de trap optrekken is toch wel nog steeds moeilijk. Waarom is die dan ook geschikt voor mensen met beperkte opslagruimte? Wel, je kan de pedalen inklippen en het stuur ook toevouwen om die zo dun mogelijk te maken. Je merkt ook meteen dat ze opteren voor kleine 20-inch wielen. Die zijn wel goed breed en stevig, zodat je een goed raakvlak hebt en veel comfort hebt, dat je veiligheid niet in het gedrang komt. Maar die zorgt ook voor de wendbaarheid en het lage zwaartepunt. Door dat titaniumkader heb je ook een hele grote draagcapaciteit. 20 tot 25 kilo vooraan is niet speciaal, maar tot 100 kilo op het achterrek is toch meer dan gemiddeld. Wat ook belangrijk is, is dat deze fiets, compact en klein, toch gebruikt kan worden door allerlei gebruikers. Mama's, papa's, groot, klein. Je kan deze fiets van 1,50 meter tot 1,95 meter, laten we zeggen 2 meter gebruiken om nog comfortabel te zijn. Dat gebeurt ook zeer makkelijk. Met de quick release kan je het zadel naar beneden doen en hier deze schulps kan je ook makkelijk naar beneden doen. Uiteraard moet je ook een beetje kunnen kiezen hoe je zal zitten, sportief of meer rechtop. En dat kan je hier ook zeer makkelijk openklikken en naar voor of naar achter brengen. Nadien gewoon terug toeklikken en we zijn weer vertrokken. Naast het ontwerp, wat hen goed gelukt is ook de prestatie redelijk belangrijk. Enerzijds moet je goed zitten wanneer je fietst, maar anderzijds moet je ook makkelijk kunnen fietsen. En hierdoor krijg je hulp, het is een elektrische longtail, van de nieuwe Bosch Cargo Line motor. Deze is zeer krachtig met 85 Nm en zorgt ervoor dat je elke berg makkelijk op en af kan. Er zijn meer voordelen bij Bosch, uiteraard de connectiviteit als ook de verschillende modussen en ja, dat de Bosch motor gewoon uitgerust is met zoveel sensoren dat het fietsen echt natuurlijk en makkelijk aanvoelt. Bij de Velo Sub Titanium krijg je ook verschillende versnellingsopties. Deze is uitgerust met een NVIOLO, een intern versnellingssysteem van hoge kwaliteit, maar je kan ook kiezen voor de nieuwe 3x3 versnellingen. Deze kost uiteraard een klein beetje meer, maar ja, met NVIOLO heb je eigenlijk al de top van de markt, dus meer moet misschien niet. Het kan gewoon handig zijn als je budget dit toelaat. Tijdens onze testritten, hier in dit gebied heel veel heuvels op en af, hebben we geen enkel probleem ondervonden. Deze fiets was eigenlijk zalig om mee te rijden, vooral door het compacte formaat en die krachtige motor trekt hij ook zeer snel op en haal je heel makkelijk die maximumsnelheid. Zelf met 2 kindjes achterop bleef de fiets goed stabiel, mooi in line en waren de prestaties positief om het minst te zeggen. Een klein minpuntje dan, als je dat mag zeggen, is de autonomie van deze fiets. Omdat Velobike zo licht mogelijk wil blijven, bieden ze standaard een 400 WH batterij. Dat is goed voor 20-30 kilometer op de maximum turbostand of 50 plus als je lager gaat fietsen, een lagere stand. Maar uiteraard blijf je hier beperkt. Velobike wil niet echt dat dit een argument is en dus kan je die optioneel laten veranderen door een 500 WH batterij of gebruik maken van de tweede batterijoptie om in totaal 1000 WH te hebben. Je kan ook kiezen voor 2x400, 800. Daarmee lijkt autonomie geen enkel probleem meer te zijn op deze fiets. Kies je hem in standaard, dan heb je die beperkte batterij, maar blijft de fiets ook lichter. Nog iets zeer belangrijk bij longtail fietsen, meer dan bij gewone fietsen, is veiligheid en gebruiksvriendelijkheid. Je gaat hiermee cargo vervoeren, gewone cargo of 2 kindjes zoals de meeste ouders op een longtail. En dan is dat toch wel belangrijk. Enerzijds het gebruik voor jou als ouder, kindjes erop, eraf, fietsen en zo verder. Anderzijds veiligheid, want je kindjes zitten achterop en dat is toch een extra gewicht die zorgt dat de fiets meer momentum, meer kracht krijgt. Zeker bergaf moet je kunnen rekenen op zeer kwalitatieve remmen.
Uiteraard is dat hier bij Velobike, die zich richt op dat premium segment, ook het geval. Zij maken gebruik van Magura-remmen, 4 piston, zeer krachtig voor en achter. Je kan echt heel snel tot een stop komen. Ook fijn aan die Magura-remmen is het ontwerp van de remgrepen. Die zijn zo ontworpen zodat je met 1 of 2 vingers zeer makkelijk, zeer snel kracht kan zetten. Naast die veiligheid is er dan het gebruik en daar kijken we vooral naar de achterkant van de fiets, daar waar je cargo, je kinderen gaan zitten. Het belangrijkste is dat dit bagagerek groot genoeg is voor 2 kindjes. 2 kinderzitjes is de basis en dat is deze zeker. Het is ook iets langer dan gemiddeld, waardoor je ook een klein beetje meer ruimte hebt voor die boekentasjes en de voetjes die vrij kunnen bewegen. Een hele belangrijke is, wanneer het voorste kinderzitje erop is, dat de voet van het kind niet in de weg komt van een draaiende pedaal. En dat is hier dus niet het geval. Een tweede aspect is die zijsteuntjes van de voeten. Zoals ik al zei, je kan die inklappen om de fiets compacter te maken. Als ook de pedalen, die kan je heel makkelijk induwen en toeklappen. Maar het gaat hier dus om die side skirts, die voetplankjes. Een kind moet hier eigenlijk op kunnen staan en de fiets moet stabiel blijven, zodat het kind zelf in de fiets kan. De fiets moet altijd stabiel genoeg zijn voor de veiligheid van het kind. Het mag niet gebeuren dat een kind erop klimt en dat die fiets gewoon omkantelt. Dat zou een nadeel zijn. Ga ik hier zelf op staan, uiteraard een kind is maximaal 20 kilo, ik weeg er nu 70, dan merk je dat de fiets eigenlijk zeer goed kan blijven staan op dat gewicht. En dat is wel mooi, dat is te danken aan deze poot. Stabiliteit is één ding, hij moet ook heel makkelijk op en af de poot kunnen, zonder dat de kinderen of de cargo hierdoor te veel in het gedrang worden gebracht, maar ook dat de fiets niet kan vallen, dat die lekker stabiel blijft. En dat is hier zeker het geval. Je zet je voet ervoor en duwt de fiets over je voet. Zo is die vertrokken. Om hem dan terug te plaatsen, zeer makkelijk. Voet op de poot, een beetje gewicht erop plaatsen, terwijl je met je hand trekt aan het zadel. En zo zie je, de fiets blijft redelijk stabiel en neutraal. Het voorwiel komt niet omhoog en de kinderen blijven lekker stabiel zitten. Wel belangrijk, standaard krijg je een andere poot, maar mijn aanraden is om voor deze optionele poot te kiezen die heel wat extra stabiliteit biedt. Kijken we ook verder naar accessoires, dan zien we dat Velobike daar zich echt probeert af te zonderen van anderen. Ze hebben heel innovatieve ontwerpen. Hun regentent is bijvoorbeeld zeer handig en makkelijk te gebruiken. Kinderen blijven veel zien en hebben voldoende ruimte. Niet alleen dat, die veiligheid opnieuw primeert, die regentent is volledig reflecterend. En dat is echt een unicum tot zover. Heb jij geen regentent nodig, maar wil je wel die veiligheid of die zichtbaarheid, dan kan je stickers in hun samenwerking met Reflective Berlin kopen. Kan je een zak kopen die hier mooi tussen past, die ook reflecteert, of van die grote zakken hier achteraan om alle cargo mee te nemen. Die reflecteren allemaal en zo wordt de fiets ontzettend zichtbaar in het donker. Anderzijds hebben ze ook verschillende safety bars. Die staan er hier niet op. Je hebt de standaard safety bars, maar je hebt ook speciale safety bars die gemaakt worden voor als je kind wat ouder is, geen kinderzitjes meer heeft en er makkelijker in moet kunnen. Wat valt er dan nog allemaal over deze Velobike te zeggen? Wel, enkele kleine dingen zoals het remlicht dat toch wel een handige extra feature is. Ook voorin een zeer sterk en kwalitatief voorlicht. Aan de zijkanten vinden we de bescherming om te vermijden dat de kinderen hun voeten in de wielen kunnen. Toch niet onbelangrijk. En ook de spatborden, die zijn van hoge kwaliteit, zijn heel breed en dik om ervoor te zorgen dat er zo weinig mogelijk vuil op jouw schoenen of op de kinderen terecht kan komen. En dat was het dan, de review van de Velo Sub Titanium met NVOLO versnelling. Een zeer goede, compacte en lichte longtailfiets. Het titaniumkader is zeker een unieke feature waar ze heel wat mensen mee gaan overtuigen. Niet alleen licht, sterk, fietst makkelijk, maar ook gewoon mooi. En anderzijds is het duidelijk dat zij het premium segment ingaan, want het is wel een redelijk dure fiets. Om te gaan concurreren met andere fietsen, grote bekende merken die reeds gevestigde waarden zijn in het longtail segment, zoals een Tern, perfecte uitdager daarvan, maar ook Riese Muller met de Multitinker of een Bike 4.3 die dan kiest voor iets grotere wielen. Heb jij nog vragen over deze Sub Titanium fiets? Zet die dan in de comments hieronder. Like en subscribe, schrijf je in voor het kanaal, want deze maand komen er nog heel wat nieuwe reviews aan. Bedankt voor het kijken en tot binnenkort. Dag.